zijn hier bij Hotel de Elderschans in Adenburg, waar de tour zal starten. We zijn ongeveer met zo'n 105 auto's, straks als alles bij elkaar is. Dus hier is het verzamelen, hier doen we de inschrijving. De planning is 10:30, 11:15 wil ik even een korte briefing houden, waarin ik uitleg over het rijgedrag op de Nederlandse wegen. Want het zijn natuurlijk nogal sportieve wagens, maar het moet natuurlijk wel veilig blijven. Dat is uiteindelijk het allerbelangrijkste. Goeiedag meneer. Ja. Goeiedag. Had u uw auto niet gepoetst toen u hier naartoe kwam? Jawel, maar we hadden geen rekening gehouden met het spul wat allemaal uit de lucht komt zetten hier. En stuifmeel en weet ik hoe het allemaal heet, maar nou ja, mooi is dat in de natuur. Maar voor die auto's eronder is het een zootje. We hebben 5, 6 Lamborghinis. Vijf, 6 Ferraris. We hebben Porsches. Een echte ouderwetse Ford Gran Torino met een 700-800 pk, dus echt waanzinnig. We hebben zelfs een auto uit Australië waar er maar één van in heel Europa dan te vinden is. Het ziet eruit als een pick-up, maar er zit een heel groot motorblok in met zo'n 600 pk. We eindigen bij Ford van Putten dan op Terneuzen. Dat is eigenlijk onze sponsor al vanaf 2012. Dus in het verleden hebben we al een aantal keren een vestiging van Ford door Van Putten eigenlijk aangedaan. En nu, zoals een aantal jaar geleden, komen we terug in Terneuzen.